Een honderdtal deelnemers aan de Macarena-doens in Holwert. Nevens de organisatie zelfs een poging naar het Guinness Book of Records. Nou, het is een fantastisch succes worden. De aanloop daarheen weer mooi, iedereen wil maaiwerkje en jongen dan maar even de puntjes op de i. We weten nog net exact hoeveel er maai die in ha, maar het weer een succes en ik vond het prachtig om dit met de hele samenleving, de squallen en mijn eigen trainingsgroepen gedeld te zetten. Bij van de Thijstream, masters en juffen, inwoners van Holwert, van jong en oud wie vreet de moon in actie. Prachtig, super mooi. Je het hele dorp mee, hè? Tenminste de hoofdmoot. Ja. En ga je maar lang voor oefenen? Wij? Nee. Nee, beslist niet. Ik vond het heel mooi en bijzonder. En ja, al die band, die squallen ben ik. En die hele liedjes, nou jongen, die ben ik bij die kamer aan parkeren en die weer nekkel in beweging. Heel leuk. En ga je maar lang voor oefenen, maten? Net zo volle, maar wel thuis. Holwert in beweging wie nevens de organisatie een groot succes. Al wat je wordt of het opname wordt in het Guinness Book of Records.